Voilà, de specialiteit van het huis, het Schinkske. Jacques Segers wilde iets nieuws beginnen en daar voelde hij zich helemaal niet te oud voor. 87, ja, ik ben van 1937. Kattenkwaad blijft er altijd in zitten. Hè? Maar we voelen ons echt nog twee jonge honden. Zet ze maar hier neer zo lang. Deze maand opent hun nieuwe restaurant in de Maastrichtse wijk Ambi, want Jacques mist de mensen om zich heen. Dat is als volgt geboren. Mijn vrouw die is 3 jaar geleden overleden. En ik heb dus bijna 3 jaar iedere avond moederzielenlijn thuis gezeten. En dat begon zo godsgruwelijk te vervelen. En toen heb ik gelukkig Dominique tegen het leven aan. Vroeger, toen ik een klein jongetje was, kwam ik met mijn vader al bij Jacques eten. Uit die tijd herkent hij mij nog. Toen zijn vrouw was overleden, heeft hij weer contact met mij gezocht. En ik wilde ook nog wel wat. En dat wat werd dus brasserie Het Schinkske, ver buiten het centrum van Maastricht. Opvallend voor de maître die nog een Michelinster verdiende met zijn restaurant Chez Jacques. Een hele bewuste keuze. Hier mogen ze nog lekker vrij parkeren. Er zijn parkeerplaatsen genoeg, zelfs op 5 minuten afstand lopen. En terwijl de kreeften hun laatste weken ingaan, wordt er in de keuken al flink getraind door het nieuwe personeel. Wat zijn de finesses op het menu en hoe dragen we 3 borden? Daarom zeg ik, thuis met de borden van je moeder oefenen. Die zijn een stuk goedkoper. De gastvrouwen komen uit de buurt voor de binding met de klanten. Ja, mijn ouders zijn ook principaal geweest in Ambi. En ja, gewoon zo van op straat ken ik gewoon veel mensen hier. Schinkske van het huis. Dat wordt de specialiteit van het huis. 6 dagen per week staat Jacques nog in de keuken, 6 dagen per week onder de mensen. Dat is het fijne. Dus praten met de gasten content zien en tevreden stellen. En dat ze nog eens lekker kunnen eten. Zo wie de cuisine Escoffier in zit.